Eerlijk Venray en SP pleiten voor een fietsverbod in het Venrays winkelgebied. Het huidige beleid zou volgens hen niet helder zijn en niet goed werken. Maar hoe duidelijk is dat fietsbeleid nou echt? Ja, ik vind het wel duidelijk, maar ik kan me voorstellen dat het iets of wat onduidelijk is bij deze of gene. Het is duidelijk, maar de meeste, vooral jongeren, maar ook ouderen, storen zich er niet aan. Die rijden gewoon door en als je wat zegt, krijg je grote mond. Nee. Ja, tenminste, er staan wel af en toe bordjes, maar het is niet heel erg zichtbaar. Nou, inmiddels wel. Ik moet eerlijk zeggen dat het voor mij... Er zijn wel dingetjes gewijzigd. En ik weet niet waar ik dat dan had moeten zien. Of dat dan echt op bepaalde kanalen, op websites ongetwijfeld heeft gestaan. Maar mij heeft het niet altijd bereikt. Maar nu staat het geloof ik heel duidelijk op de straat geschilderd. Dus duidelijk. Nee, want ze veranderen te vaak. Ja. En ik zie er hier fietsen en ik zie er hier lopen. En ik ben eigenlijk, hoe het nou is in de grote straat, niet fietsen, daar ben ik helemaal voor. En hier eigenlijk in de schoolstraat, waar ik vanaf kom, nou wel fietsen. Ja. Maar dat moet heel duidelijk zijn en voor iedereen. Ze moeten misschien meer handhaving, zou niet verkeerd zijn. En in iedere regel zou het meteen pats boete. Dan gaat het misschien een keer helpen en dan wordt het ook duidelijk. Ja. Duidelijk aangegeven. Ja. En waarom komt dat het duidelijk is aangegeven? Dus grote plakkaten zeg maar, in de winkelstraat op de vloer. En wat zou u vinden van een algeheel fietsverbod in het winkelgebied? Vind ik eigenlijk niet goed, want er zijn ook mensen slechte been zijn. En dan moeten ze toch een mogelijkheid hebben om te kunnen fietsen waar nodig is. Als je boodschap hebt in je tas of iets dergelijks. Ja. Maar de winkelstraten die moeten sowieso niet toegankelijk zijn voor de fietsers. Bijvoorbeeld na 6 uur wel, want ik heb bij de thuiszorg gewerkt. Dan fiets ik 's morgens vroeg ook gewoon overal. Dan is er niemand op straat. Een beetje afhankelijk van waar dat dan geldt. Maar ik denk als je 's avonds laat een drankje hebt gedronken en je wil naar huis fietsen, dan is het niet zo'n probleem om in de winkelstraat te fietsen. Lijkt mij. Ja. Ja, dat zou ik wel jammer vinden. Ik vind het wel heel erg gemakkelijk. Zeker de schoolstraat, dat die fietsvriendelijk is en blijft. Ik vind dat wel leuk dat je hier in die schoolstraat, dat ben je toch sneller op een plaats waar je moet zijn. Ja. Dat vind ik een voordeel. Maar de grote straat moeten ze zonder meer afsluiten. Want dan moeten mensen heel rustig kunnen lopen. Ook niet in het weekend als je er wel mag fietsen. Niet fietsen in de grote straat. Ja. Goed, veiliger. Ja? Ja. Dus dan betekent het wel dat je zelf ook door de winkelstraat moet gaan lopen. Zou je niet erg vinden? Ik probeer het wel constant te doen, dus Ja. is niet erg. Dat hoeft voor mij niet. Ik vind buiten openingstijden vind ik het prima dat ze hier mogen fietsen. Maar ik weet dat mensen zich er niet aan houden en dat is het lastige natuurlijk. Fietst u zelf wel eens door het centrum? Alleen waar het mag. Ja. Maar daar niet, want dan stoor ik me gewoon aan. Ja. Heel soms, als ik echt haast heb. Ik fiets niet zoveel. Ja, want ik vond het heel grappig toen dat daar open ging in het centrum. Want vroeger kon je daar ook fietsen in de grote straat. Dat was gewoon een gewaarwording toen ik door de grote straat kon fietsen. Dat doe ik soms voor de grap. Ja. Nee? Oké. Ik probeer het niet te doen. Ja. Maar soms. Ja, Ja. ja, schuldig.